Een dubbele domper van trainer Jan Flap is het uitvallen van Ale de Boer en van Mark de Vries tijdens de warming-up. Beide jouwen aan dat ze net starten kunnen in deze absolute topper. En daardoor beginnen Jurjen Bos en Marco van Leijen in de basis. Haddadi. In duel met Goedhart. Krijgt help van Chris de Wacht. Daardoor is de ronde voor het schot van Maurice de Ruiter. Het is het eerste echte gevaar in deze wedstrijd na 9 minuten. Grunder. Loopt goed naar binnen, hè? Grunder, zie ik het de combinatie met de Ruiter. Nog altijd Grunder. Is dit de openingstreffer? Nee! Centimeter scheelt het. Marlo Grunder. De Ruiter. In combinatie met Koert. Krijgt hij de bal nog bij een mooi speler? Ja, bij Haddadi. Nog altijd Haddadi en Landlust. Maar de voeten. Zo binnen er toch al 3 goede mogelijkheden west voor de thuisploeg om de score te openen. ONS dan, met Van der Heijden. González, Gimboeten spul. González. Maar zijn schot mist alle richting. Goede mogelijkheid toch voor Curti González. Grunder. Nee, Haddadi. In duel met Goedhart. Haddadi en de redding van Landlust. De vervanger van Ale Geert de Vries. De Vries is ontemooi de winterstop uitskekelen. En dan komen ze weer. Mooi de Ruiter en op een de redding van Landlust. En zo is er eens maar 1 ploeg die het echt voetballt. En dat is DVS 33. Zitten in de blessuretijd van de eerste helte. Corner van de linkerkant van de Ruiter. Kwad. Goedhart brengt die bal bij Haddadi. Jongen, wat een knal. En zo had de thuisploeg al zo'n echte mogelijkheden om de score te openen. Maar ziet het nog altijd 0-0. Smeding. En dit dan de openingstreffer? Nee, want Grunder komt goed voor Goedhart. Maar Marlo Grunder scoort net. Hoe is het mogelijk? Goedhart met de vrije trap. Leo de Wacht pompt die bal er nog een keer in. Van der Heijden. Bos is voor de goal. Jurjen Bos, nee! En zo is de koersenverhouding in deze absolute topper 8 voor DVS 33 en 12 voor ONS. En dus valt er genoeg te bepraten in het skoft van trainer Jan Flap. Van der Heijden. Knappe stekpaas naar González. Waar zit er voor de goal? Het is Noordmans. Een teenlengte komt het te kwad. Hast een oere voetballen. Nog altijd 0-0. Grunder. Nee, Akla. Even wat rond onder de rechterkant. En daar is de Ruiter. En het is de 1-0. Maurice de Ruiter. Knappe goal van de technisch begaafde middenvelder. En het is echt meer als terjochten. Want de ploeg uit Ermelo voetballt om te winnen. En ONS voetballt eens alleen nog maar om het in te houden. Akla, in 1 keer vrij voor Landlust. Akla, maar de beslissing nee, want de redding is van Landlust. De Wacht, nee, Goedhart, de knoei achterin. En dan nog de vastzet van Haddadi. ONS is er heel maar had geluk dat Akla mist. En dan komt het brekkiezer, Mark de Vries, maar nog een liedsketier te gaan. De Ruiter, in duel met Goedhart. Oh, Goedhart, dit is een strafschop, dat kan net oors. Ja, zei kiesdochter Ebink. Ik nog de gele kaart voor Patrick Goedhart. Maar volle belangrijker, dit kan wel eens de beslissing worden. De definitieve beslissing. Het is Roald de Vries. En hij faalt net. En dan hebben we nog 10 minuten te gaan. Maar die tussenstand van 2-0 voor DVS 33. Knappe bal van Van der Heijden op Mark de Vries. Goed in lichaam. Chris de Wacht bij het schot. En dit is Hens. Dit is Hens van Mijnheer. En dat is Sjoen terug, de skizochter. En wat doet hij dan? Wat doet hij dan? Hij loekt de rode kaart. Is er nog een ontsnappingsroute voor ONS? We zitten in de 88ste minuut. DVS 33, maar een man minder. Maar die penalty moet er nog al in. En die gaat erin van Van der Heijden. Sandor van der Heijden brengt de storm weer waarom. Nee, 2-1. Zitten 4 in de blessuretijd. Rozenburg pompt die bal nog eens een keer in de section. Mark de Vries komt er net aan. González dan. En ja, een overtreding nog. Saïds kiesdochter Ebink. Want Soikan maakt het een overtreding op de Lietse aanvaller van Snits.
En dan wordt dit de allerlaatste mogelijkheid. Wordt de linkspoort of een rechtspoort? Het wordt de linkspoort. Het is de wacht. Het is de wacht. Het is Chris de Wacht. Hoe is het mogelijk? Het is het wonder van Ermelo. ONS steelt hier een punt in de absolute toppertje in DVS 33. 80 minuten lang de onderliggende partij, maar uiteindelijk wel met 2-2 van het veld stappen.